Het is Raversgwot. Kombjorden van de gemeente Dantemediel ben op meerdere plakken poter. We zien dat de aan de tijd steeds vaker gebeuren. En het typisch is wel dat het de borden van de ingaande kant van de kom binnen. Dus het lijkt er ook wel op dat ze misschien wel ergens hingen met ze net jaren te hingen. Ik snap best dat een heel soort mensen graag uitstralen willen dat ze in een wedstrijd graag gaan willen, wel trofeeën hebben. Maar ja, dat is natuurlijk net de bedoeling. Het is wel gemeenschapsgeld. En ik denk als je een hele producenten in een oorskaf, dan maakt ze er nou weer op. Dus dit willen we beslist net aan. Net alleen in de wedstrijd, maar ook in Van Woorden binnen Bjorden voor het helle. De gemeente had onje te dienen bij de politie, want het skeerbedrag rent zijn jongen liet zijn aardig op. En het gaat natuurlijk net om een beetje geld, want die denken, het lijkt gewoon een plat stuk stiel, maar het kost wel honderden euro's per boert om dat weer op te knappen al jaar. En dan kost je ongeveer 300, 100 euro in een oorskaf. Dan moet de mensen van de boetentjenst er weer heen, die kunnen intussen geen oren dingen van, die daar belangrijk binnen. En dus inwoners, die moeten dat via de gemeentebelasting gewoon weer opbrengen met elkaar. Dantemediel is er eigenlijk wel kleer mee. Mensen die het meer weten van de stellerij, mij gaan melden is de oproep. In het verliezen doet een sokkerbjorden wel gauwers op in keten en mancaves. Nou, dat juist soms wel voorbij komt. En voor die mensen heb ik echt wel een tip. Want als nou zo'n mancave hast, of een keten, dan moest heel graag daar die mooie eigen plaknaam west wies op het waar best, was er had te hingen. Er zijn al je webshops waar je gewoon een replica, precies zoals hem houdt, bestel ik eerst van een verkeersboord of een koonboord. Maar doe dat dan. Lees dan maar elkaar even een peertientjes bij elkaar en hing je zo'n prachtig mooi boord van de Westerijn of van je waarden waar het gruskop best, hing je dat dan in die mancave. En verwaart dat net wel, in kwarten komen er misschien in Dantemediel wel wat oude bjorden vrij. We gaan binnenkort een inhaalslag op oude bjorden die daar nog hingen. En werd nog oude fietspadbjordjes werd dan wouden opsteerd. Dat hebben we nou al eerder inventariseerd. En dat roemen we aan op. Dus we gaan ons bereden over wat we er maar aan kennen. Maar misschien is het wel een hele goede tip om die mancave juist daarmee te vullen. En dan net met de borden die hier achter staan een heel groot geldkastje.